Op CBS de Springplanken in Enkwierm wie het Master- en Juffendij. Dat is een dag, daar vieren we alle meesters en juffen zijn verjaardag. En volgens mij weer er nog iets speciaals, joh, toch verder? Juffrouw Renske, dat is een hulpjuf, die is nu 25 jaar bij Aranta. Die jubileert, die trakteert. Yay! Het wie eigenlijk al in september dat je Renske haar jubileum weer, maar we zeiden nou, varie, dan is het wat mooier waar, dan kunnen we er echt even een groot feest van maken. Dus dat hebben Joep Marco Dien. En nou, tussen de buien terug is dat heel goed lukt. De ben had mij reuze verwend mij een veske. Dus meisje allen van mij ontjongen west. Met wat ik op squallen doe en wat ik boetensquallen om ik nog erbij doe. Dus dat was alleen maar leuk. En ze hebben mij verwend met hele leuke skelk met alle handjes van de band. Dus ja, heel erg leuk. Er wie van alles te dwaan van de band. En al ziet het waar net altijd mij. Ja, bijvoorbeeld op de springkusten en zoekspin eten. En dan was ik nog stokken vangen. Aan het eind van de morgen ontstiert er echt nog een liets probleem. Ja, de stroom is eruit gevallen in heel Enkwierm. En nou? Ja, dan moeten we de speeltjes aan en dan kun je weer zoekspin eten. Maar het is nog steeds wel leuk? Ja, dat is geweldig. Mijn tractatie wie een zoekerspin voor alle ben, Joert. En omdat Enkwierm net zo'n grote squallen is, koek wel 2 keer een zoekerspin tracteren. Maar bij de derde keer voel de stroom uit, dus die derde, die zit nog in de bak. Als ik de band zie en de gezichten en hoe blij ze weer, dan denk ik van nou, dat hebben ze heel mooi, zijn hele mooie hand.